Bernhard, ik heb overnacht. Waar is Bernhard? Die is er niet. Dat is mijn jas. Oh, sorry, Bernhard is er niet. Hij zei dat ik hier wel slapen kon. Die jas staat jou veel beter. Ik ga me aankleden. Bernhard, kan jij een paar uurtjes op Sandrientje passen? Oh, Bernhard is er niet. Nou, wacht maar. Ik loop even op. Ik kom zo. Wat zie jij er gek uit? Meneer Bernhard zou een paar uurtjes op een kleindochter passen. Ja, dat komt mijn dochter is een week weg. Zou u het erg lastig vinden om een paar uurtjes op Sandrientje te passen? Nee. Waar woon je eigenlijk? Ik woon helemaal alleen op een 6-kamerwoning. 2 verdiepingen. Van alle gemakken voorzien. Sandrientje, hoe lang blijf je oma weg? Het zal nog wel lang duren. Dit is donkerblauw. En dit heeft hij ook geschilderd.
Bij kaarslicht is het nog mooier. Dat het ergens brandt. Ik denk niet dat meneer Bernhard dit zal appreciëren. Super. Zeg dat wel.